Nee, is deze als we iets doen, die kon naar is. Zij kunnen niet passen wat Hier, die kost moet doen samen. Ik zou vast beginnen. Laat er. Lisha, moet jij net op een val. Lisha. Ja, joh, macht. Lisha, jij. Als de je laat oefenen om die kost in te krijgen. Jullie zijn dat knap in berg. Als oefenen om jullie kado kost in te krijgen. Ik stuk hem af door mijn push-up. Zet doe je push-up. Doe hem eens eens. Hoe is dat gaan lang vat? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Doe hem eens eens. Dat is klaar. Zit klaar. Dat is nog een push-up. Doe je weet. Ik voel dat ze. Oh ja, oké. Ze zeggen pompie. Oké, zo oefenen om jullie kado kost. Lisha, trek net mijn boot zo terug. Net zo terug. Niet te kwijt niet. Stel je maar zo. Als je zegt ze niet spieren, kom uit je. Alleen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Net niet te kwijt drukje. Guys, was oefenen. Lisha, doe lekker dat je wil mee optillen. Guys, was oefenen hoe die kado kost zit. Nee, ik zoek niet. Nee, Lisha, de berg. Ik zoek niet. Ja, wat is dit? Lisha, ga je niks doen.